allemaal, we staan vandaag in de Winger voor Maak het Hoor, waar niet alleen dit super toffe koor achter mij, maar ook 2 bands gaan optreden. Jullie hier zijn van Mekiko. Waarom zitten jullie eigenlijk in dit koor? Omdat het leuk is om met vriendinnen samen te zingen. En jij dan, waarom vind jij het zo leuk bij Mekiko? Eigenlijk is het gewoon leuk om te zingen. En waarom vind je het dan zo leuk om te zingen? Omdat het gewoon gezellig is. Ja, klopt. Nou, kort maar krachtig. En wat gaan jullie dadelijk allemaal voor ons zingen? We gaan Niets is cooler dan Kerstmis zingen, de Polar Express, Wereldplan maar de rest weet ik niet meer. Ik hoop dat jullie de liedjes wel weten. Ja, heel veel kerstliedjes eigenlijk. Want ja, het is natuurlijk bijna kerst. En hebben jullie ook leuke kerstplannen? Ja, we gaan ook in de kerk zingen vrijdag. Dat is voor met kerst. En hoe vaak hebben jullie nu eigenlijk gerepeteerd voor vandaag? Eigenlijk al best wel vaak. En hoe gaan die repetities er bij jullie aan toe dan? Nou, dan oefenen en soms aan het einde doe ik ook nog een spel. En wat voor spelletjes spelen jullie dan graag? Bijvoorbeeld als Corneeltje, onze juf, een kleur zegt, dan moeten wij bijvoorbeeld zo snel mogelijk daar iets van die kleur aanraken of zo. Ja, want je zegt, Corneeltje, jij bent de dirigent van de groep? Ja, klopt. Ja. En waarom ben jij graag de dirigent van deze, neem ik aan, super talentvolle kinderen? Ja. Nou, omdat ik zelf ook bij Mekiko heb gezeten toen ik zelf zo oud was als deze kinderen. Toen is het opgestart. En een tijdje terug zochten ze een dirigente en toen was het koor ook een heel stuk kleiner. En toen dacht ik, ja, het kan niet waar zijn dat na 30 jaar het koor niet meer bestaat. Dus toen heb ik het opgepakt samen met een aantal anderen. En nu staat er hier een mooi koor met 50 kinderen. En ik neem aan dat jij natuurlijk super trots bent op deze kinderen. Ja, super trots. Super trots, ja. Dan rust mij nog maar 1 vraag. Jongens, hebben we er zin in? Ja! Nou, kijk, dat zegt genoeg. Succes met jullie optreden.
De koude wintermaand is aangebroken. De open haard in menig huis wordt aangestoken. Niemand is meer zo alleen, door de warmte van familie en de vrienden om je heen. In de sneeuw zit groot en klein, laat ons allen vrolijk zijn. Kerstmis voelt voor jong en oud, geboren en vertrouwd. Kaart in de bus voor beste wensen. Van ieder jaar opnieuw dezelfde mensen. De koude wintermaand, sneeuwwitte bomen. Een tijd van samen zijn is aangekomen. Het is kerst voor iedereen, niemand is meer zo alleen. Door de warmte van familie en de vrienden om je heen. In de sneeuw zingt groot en klein, laat ons allen vrolijk zijn. Kerstmis voelt voor jong en oud, geboren en vertrouwd. Het is kerst voor iedereen, niemand is meer zo alleen. Door de kerstmis voelt voor jong en oud, geboren en vertrouwd. Kerstmis voelt voor jong en oud, geboren en vertrouwd. Ik doe een stille wens, genoeg zo hard ik kan, dat hij me niet vergeet en mij hier vinden kan. De kerstman zal wel druk zijn, want ik heb hem steeds gemist. Ik denk aan hem wanneer het Kerstmis is. De mooiste tijd van het jaar, familie om je heen. Gezellig bij elkaar en nooit ben je alleen. Kerstman hult zijn marentak met vrienden aan de dis. Dan is het fijn wanneer het Kerstmis is. Pakjes voor de kinderen en tinten bovendien, waar ik van gehoord heb, maar nog nooit echt heb gezien. Wie kan er nog slapen als het kerstfeest er weer is? Kom
It's Christmas time. There's no need to be afraid. At Christmas time, we let a light and we banner shade. And in our world of plenty, we can spread a smile of joy. Joy your arms around the world at Christmas time. But say a prayer, pray for the other world. Oh, it's Christmas time, it's hard, but when you're having fun, there is a world outside your window, and there's a road I dread and fear. Ready, only water flowing, it's the bitter sting of tears. And the Christmas bells that ring are the glenny chimes of doom. Well, tonight thank God instead of you. Knowing every night is Christmas time. The rain is different and this year is high. Where nothing ever grows, no rain or river flows. Do they know it's Christmas time at all? Here's to you, Raise a glass for everyone here's to them. underneath that burning sun. Do they know it's Christmas time at all? Be around, let them know it's Christmas time. And be around, let them know it's Christmas time. And be around, let them know it's Christmas time. And be around, let them know it's Christmas time. Tuurlijk een cadeau met een lint is feestelijk en verveelt ook nooit. Maar het mooiste, grootste geschenk, dat kreeg ik lang geleden ooit. Het is iets dat ik nooit ruilen zou, die familie hoort bij jou. Want met jou dicht bij me ben ik pas een gelukkig mens. Want met jou dicht bij me heb ik wat ik wens. Voor de dromen rond de kerst, waarheid dat maakt je blij. Want met jou dicht bij me heb ik alles, dat ben jij. Ik zou reizen, einde en einde, met liefde volg ik elke ster. Naar elk oord het
het maakt niet uit, jij bent daar, al is het ver. Zo dicht bij me, en ik vraag elke dag. Zo dicht bij me, maar het schuilen mag. Als jij hier maar bent, is het overal fijn. Zo dicht bij me, is de plek waarin we Van met jou dicht bij me, zegt iets ja, getij me. Ik wil jou dicht bij me, het is de fijnste tijd van het jaar. Hij is pas 10 en moet gewoon naar school, maar wordt gezien langs de rand van het riool. Is door geweld zijn familie kwijtgeraakt. De oorlog heeft van hem een ander kind gemaakt. Hey mensen, hey mensen, hey mensen. Wij mensen, wij mensen, wij mensen. Namens ook de heren, weet zien en van ieder land. Ik weet niet veel van de keren, maar het wel een wereldplan. Het is een wet die verplicht te dragen van een roze bril. Roze mensen, roze dromen, roze dromen. Je ziet dan geen verschil. Ze wordt gepest. Door haar geloof is zij iets anders dan de rest. Het doet haar pijn, ze laat het gaan. Ze vraagt haar moeder.